Oké, welkom bij dag 6. Ik moet jullie, dag 7. Ik moet jullie teleurstellen. Ik had een video van 6 minuten. Maar midden in de video ging ik gewoon naar dinges. Allee, dinges. Je weet wel, dinges. Naar dinges. Wacht hoor. Ah ja, ging ik over in een webcam video. Maar het is mislukt. Dus dit wordt een hele korte video. Want in de volgende video is de webcam video. Dus ik stop er nu al mee. Ja, nu al. Hoeveel zit ik? Aan de 35ste minuut. Ja, ik weet het is niet erg veel, maar ja. Ja, wat moet ik anders doen? Ja, het is al helemaal verpest. Ik weet het spijt me, ja. Ik kan er zelf niet aan doen eigenlijk, ja. Dus ik zal echt moeten stoppen, want ik zit nu al ver over tijd, begrijp je? Ik stop er al mee. Kom, weg ermee, doei.